koetjes zijn zielig in de regen staan. Hele gaapjes zijn niet. Gehele gaapjes zijn schapen. Ja. En de paardjes, waar zijn de paardjes? Kijk, hier staan, kijk, ze staan allemaal onder de boom hier, Dien. Kijk. Daar ook. De koetjes. Staan ze te doen dan? En eten. Nee, ze staan te schuilen onder de boom, omdat het regent. Ja, ze gaan op een boom. Zie je nog meer koetjes? Nee, nog niet. En de paardjes? Daar staan een volgende. Ik ga even zoeken. Ga je even zoeken? Kijk hier ook. Hier, koetjes. Oh, ze ook zielig om de regen staan. De koetjes zielig op de regen staan. Ja, kijk eens hier ook. Gaapjes. Deze moeten ook gaan slapen. Ja, ze moet ook slapen, hè? Heel veel koetjes moeten slapen. Waar zit een paard? Waar? Daar is hier het paardje daarin zit. Daar is ook paardjes. Ja, ook paardjes zijn er. Ja. Ja. Zie je nog meer? Nee. Daar zijn paardjes. Daar zijn ze paardjes. Ja, en wat nog meer? Gaapjes. Ik ga nog meer zoeken. Daar zijn ze nog meer. Daar zijn ze ook. Oh ja, daar ook. Koetjes ook. Kijk, en aan die kant. En aan die kant. Andere kant. Als je zielig op de regen staan. Ja, zielig om in de regen te staan, hè. En slapen. Heel veel. Ja, slapen. Ze slapen, hè, sommigen, hè? Uit de hart rennen bij slapen. Uit de hart rennen. Uitrennen. Ja, uit de hart rennen bij hoortjes. Ja, ook zielig op de regen staan. Ja, ook zielig op de regen staan. Met heel veel slapen. Moet jij ook slapen? Nee. En wat zijn hier nou allemaal? Wat is dat allemaal? Vogeltjes. En wat doen die? Zijn het niet meeuwen? Ja. Wat zijn die? Kleine meeuwen. Zijn ze? Kleine meeuwen, heel goed, Dien. Kleine En meeuwen zijn wel lief, toch? Ja. Nee, meeuwen zijn zout. Meeuwen zijn stout? Ja. Waarom? Koetjes zijn nog meer slapen. De hart rennen. Maar waarom zijn de meeuwen stout dan? Voor mij boos. Jullie. Ja? Kijk hier ook. Koetjes moeten ook slapen. Deze koetjes moeten heel veel slapen. Zeg maar, wat rusten. Het is de gaapjes.